Wij zaten hier vanmorgen om 5:45 zaten wij hier al. En we hebben, maandag hebben we hier alles zitten af te krijten. En dinsdag ben we hier weer geweest. Weer was de regenbuien, toen moest het weer opnieuw afgekrijt worden. En dat hebben we ook weer gedaan. Je kinderen er net betiert genoeg voor kleer zitten. De vrijmerk. Maar 24 uur van tevoren, dat is wel heel lang. Wat maakt je al die tijd doen? Wij praten met iedereen en ja, we lachen. Ze komen wat bij jongens. Nee, vervelen ons helemaal niet. Foto's allemaal maken? Allemaal foto's zijn er gemaakt vanmorgen van mensen die het op internet zetten. De organisatie verwacht het morgen meer bezoekers, maar ook meer verkeerders. Op dat binnen er heel iets meer winkeltjes die het haar een zaak hier gooien op Koningsdag. Nou, dat heeft ook invloed op de plekken die beschikbaar zijn voor het publiek. Hè, want ook de winkelier wil gewoon zijn uitstallingen kunnen plaatsen. En wil ook toegankelijk zijn middels een looppad voor het publiek. Ja, en we merken dat daardoor, omdat winkeliers ook steeds vaker open zijn, dat er minder plek beschikbaar is voor het publiek zelf. En daardoor ook deze locatie, bijvoorbeeld hier de zuidelijke zijde van het Ruitskwartier, hebben aangewezen. De oranje stemming zit er in de binnenstad al goed in. Het enige punt van zorg is het waar. Er wordt een koude Koningsnacht voor zijn. Ik heb twee van die bedden heb ik bij mij, van die slaapzakken. En ik slaap in een auto en die doe ik even 10 minuten voor de tijd aan. En dan zet ik de stoelen op verwarming. En dan kom ik in de auto en heb ik lekker warme stoelen. Bij Bouwmeester komt het dus wel goed. Maar ook voor de orenbeziekers speelt dit morgen een grote rol.